Oosterbeek, 2 uur vannacht. De riolering van de lager gelegen Weverstraat kan de hoosbuien niet aan. En binnen no time staat de Oosterbekers het water tot aan de knieën. Het was hier echt één grote rivier hier voor de deur. Ik dacht, nou straks gaan de auto's drijven, want het was echt mega. Het stond echt helemaal tot het randje van de etalage en nou ja, allemaal zand. Het stond helemaal hoog, helemaal het keldergat daar ging allemaal naar binnen toe. Bij daglicht is pas goed zichtbaar wat het noodweer heeft aangericht. Veel Oosterbekers hebben de vloeren blank staan. En dat betekent dweilen, dweilen en nog eens dweilen. Maar de bewoners laten zich niet zo makkelijk uit het veld slaan. Ja. Nee, ja, het is niet leuk om zo thuis te komen van maar goed, er zijn ergere dingen, maar het is niet leuk, nee. Ook ruim 10 kilometer verderop in Husse zijn vandaag de gevolgen van de stormachtige nacht goed te zien. Ik zag die tak hangen en die hing helemaal te zwieberen. Dus ik denk, nou, dat is zo'n gevaarlijke zaak, daar moet iets aan gebeuren. En toen heb ik het eerst zelf geprobeerd met een tuinharkje. Maar ja, die bleef in de tak hangen. Dus toen denk ik, nou, dan moet ik toch de brandweer maar bellen, want het is nu 2 keer zo gevaarlijk geworden. Het heeft heel erg hard geregend. En toen een knal? Of? Alleen maar knallen achter elkaar. Heel veel. Heel snel achter elkaar. Ik heb nog nooit zoiets gehoord. Weinig geslapen vannacht? Daarna, ja, heel weinig geslapen. Het was natuurlijk ook nog warm, maar weinig geslapen. Het was heel eng. In tegenstelling tot gistermiddag was de Gelderse brandweer vannacht dan ook drukker dan verwacht. Toen zeg maar, het onweer losbarstte, zijn er heel veel meldingen gekomen van stormschade, wateroverlast. Als ik het vergelijk met de meldingen van overdag, dan is het vannacht echt beduidend meer. Een van die vele meldingen kwam vanuit Elst. Daar werd de kerk getroffen door de bliksem. En ja, hoe laat dat gebeurde, dat is in ieder geval wel duidelijk.